Felix Vincent was een schilder die zijn brood verdiende door portretten te schilderen. Zijn leven was rustig en kalm, tot Valerie Specht zijn atelier binnenkwam. Er klopte iemand op de deur. Binnen? Dag meneer Vincent, zeker? Ja, welkom, u bent. Ik ben Valerie Specht en ik had een opdracht voor u. Zegt u maar. Ik ken uw werk al heel goed en ik weet dat u goed bent in het verwekken van dode dingen tot leven. En voor ik u de opdracht geef, wil ik u een cheque uitschrijven van 100.000 euro. 100.000 euro? Ja, alsjeblieft. En Dat is wel veel, zeg. dit is de opdracht, dit is mijn zoon Singer. Ja. Die foto is 7 jaar geleden op onze Ja. reis genomen en ik zou willen dat u een portret maakt van hem. Ja, anders u geeft dan zijn nummer en dan bel ik hem op en kunnen wij een afspraak Dat is maken. het net, meneer Vincent. Mijn zoon is overleden. Oei, sorry. Maar zou u daar een portret van maken? En ik passeer in de volgende dag? Ja, dat is wel mogelijk. Ja. Dan zie ik u aan de volgende dag. Oké, Want dan prettig nummer. Hè. u ook. Nadat Specht vertrokken was, begon Felix na te denken. Dit was de moeilijkste opdracht die hij ooit had gekregen. Hij had al moeite om iemand te schilderen met plastische chirurgie. Na deze ontmoetingen volgde er nog meer. En zo raakte Felix in het portret van de dode en mysterieuze vrouw. Nadat Felix en Mienke de liefde hadden bedreven, vertelde Mienke aan Felix dat Specht een pedofiel was en Singer had gekocht en die ook mishandelde. Wat ben je nu aan het doen, niets nut? Lezen? Ben je aan het lezen? Waarom? Je bent een slaaf! Een mannelijke hoer! Felix wist niet wat te doen in zijn atelier. Wat moet ik nu doen? Alleszins, ik schilder geen slaven. Later, als Felix naar het ziekenhuis gaat waar zijn vrouw ligt gevallen van een kindje, ziet hij Valerie Specht in een rolstoel die hem een verhaal vertelde. Felix, ik heb gehoord wat Minke jou heeft verteld. Het is allemaal geen waar. Waarom zou ik jou moeten geloven? Minke is een triester, ze is een journaliste. Mijn zoon leeft nog, hij heet Stijn.